Het is laat in de nacht, ik lag in de waggie met dreris. De tempo is hoog, we vliegen door de straten net als ambulansen. Ik heb er eentje nodig, mensen die ik zie zijn duivels en ik heb die virus in mij. Ik kijk op de klok, het is 12 uur. Tijd voor gedachten op iets anders te brengen. Ga ik money maken of ga ik gaan drinken? Of ga ik blijven zitten in de waggie? Bloeddruk staat te hoog, mijn hersens en temperatuur staat te hoog. Mijn keel is weer fucking droog, wat moet ik doen? Ik heb virus in me, ik kan niet blijven zitten. Mijn hoofd is heet, adrenaline staat te hoog. Mijn keel is weer fucking droog, geef me iets om te drinken. Nee, geen bio, anders gaat in mijn zakken zero zitten. Ik wil money, ik wil leven. Tempo staat te hoog, saldo weer te laag. Ik vlieg laat door de straat, duivel strekt zijn handen naar me. Die gooi conflicten in leven, op best als ze leven gewoon met problemen. Er is gaan we hebben wanneer dat we gaan sterven. God staat bij mij, denk ik, ook al staat hij niet bij mij, sta ik altijd bij hem. En ik hoop altijd dat het beter gaat zijn. Ja, X-Hush is op de beat, hè? Hey, bonus. Hey, hey, back. Hey, noc, tma, temnota, ulica fascinuje ma, už dobila 12 hodina, nikto nám nezobere to, čo patrí nám. Myšlenky city vložím do byty, prenikám ti cez uši. Nočná mora, prichádzam z dola, pozerám sa na ľudí, vaša duša odišla do mora. Hráme rolu pána prstenia, oni lovia za prstenia, my lovíme za peniaze. Vítaj v novej dobe, preňasam sa cez tú ulicu, pokreslím ti tvoju kapsu. Je polnoc, jazdím si in the waggie, vychutnávam si tie byty a idem na nich ako tsunami. Vyjebaný KX-Hush,